Ze binnen al een mooi eind op streek in Marrum. Er binnen een nieuwe casino, een nieuw dak en een nieuwe gevel. En dat wil de squallen dus op de nominatiestier om sloop te worden. Een van de ouden had het initiatief genomen voor het behoud van het squalgebouw en de renovatie. We leven in Lidsdorp. Ik kom een heel soort plakken in Nederland. Waarbij ik zie dat ons dorp een heel mooi dorp is. En dan is het juist leuk om hier een squallen te behouden en een middenstoon te behouden. Dus daarom is dit wel een motivatie voor hem dit te doen. Om te werkzaamheden naar het gebouw Kleerbinnen krijgen we een les in het dorpshuis en in het lokaal. In de eerste vakantie moet het werk dien wezen en kunnen ze weer gebruikmaken van het verbouwde squalgebouw. Het liep er nog lang net al. Alleen nog, het eind komt echt in zicht. En over 3 weken dan komen hier een heel prille ouders, die komen bij mij helpen, die komen dan te verhuizen. En dan kunnen alle lokalen, alle banken weer een plakje krijgen in de lokalen. De verbouwing jouwt wel wat oorlijst, maar dat hebben ze er graag voor oor in Marrum. Ik merk wel bij de leerkrachten en bij de band en ook bij de ouders van, nou dan is dat even zo. Maar aanstaan krijgen wij een hele mooie nieuwe squallen die helemaal klaar is voor de toekomst.